Ik wil even wat showtjes even doornemen. Nou ja, Despacito vind ik wel even een leuk nummer. We doen even de figuren wat we onlangs ook in België hebben gedaan. Niet te moeilijk, maar wel even mooi strak. En proberen even wat netjes. Het komt altijd uit. Met andere woorden, follow the leader. Nou, even opstellen alsjeblieft daar, in de hoek. In de hoek. Wij zijn nog van showband Hollandia uit Balzert. En het is opgericht in 1903 op 3 april. Dus voor de hele snelle rekenaars doen we dus 115 jaar. Mijn naam is Jan Jongstra. Ik ben PR-man van showband Hollandia en ik geef een tambourmeter. Ik ben Johanna Jongstra de Jong. Ik ben de voorzitter. Ik heb eerst altijd bij de dochter met hand- en spandiensten actief geweest en later zelf gespeeld in een drumband. En ja, nou zit ik daar eigenlijk nog. Ik ben erbij gekomen uiteindelijk op een hele mooie manier. De meeste mensen die kennen me wel als, nou Jan had altijd wel een wutsie, sowieso het laatste wutsie. Er was een lieds beetje rebellie op de club. En uw dochter zit erbij en ja, wat een etenstafel, Jerry, wat denk ik van hey, ik ga er even heen als huid. En ja, je let je mond even roeren en vooruit werd er een bestuursfunctie. Maar ja, sindsdien zit ik erbij en we hebben krijgen in de hand al meer dan 24 jaar. Had er Jodo mooi sleept? Ja, eigenlijk. Nou, de dochter zat erbij, dus ja, dan doe je eens wat hand- en spandiensten en je loopt er eens naast bij een optreden om de kinderen wat in het gereel te houden. 5, 4, 3, 2, 1. En heel veel plezier, geniet van het mooie Friesland. Niemand geraakt, hoop ik. Mooi. Neem ze wel mee. Hollandia. Alleen wij hebben nou op het heden hebben we even een lietsprobleem. Wij hebben een hele leuke instructeur en die heeft het gewoon te druk. Het wordt een instructeur, je kan het vergelijken met een dirigent. Alleen, ja, ik heb ook van de Joen Hekker even vasthoend. En het zal dus heus wel lukken om 1 of 2 nieuwe nummers erin te krijgen en een beetje redelijk goed. Maar ja, ik ben net de ongewezen persoon omdat het kan. Bij deze toch een oproep aan uiteraard leden die erbij willen, maar de hoofdmoot is toch een instructeur, mannelijk of vrouwelijk, jong of oud, het maakt het niks uit. Wij zijn showband Hollandia, een leuke vlotte ploeg, Ja. jonge mensen, iets ouder van mijn leeftijd, maar wij hebben een leuke ploeg en help ons alsjeblieft. Keurig, top!